Roermond omdat hier al vroeger voor de oorlog al mensen aankwamen naar het kapel in het zand en die hier bivakkeerden omdat er geen geld was voor een dokter. Dus er werd heil gezocht naar de kerk en er werd gebeden. Mijn vader is hier 40 jaar geleden mee begonnen. En daar heeft hij Jan van het Zand, onze pastoor, heeft hij getroffen in Banneu. Dat was al een bedevaart, daar was mijn vader ook altijd aanwezig en vertegenwoordigde Nederland van Nederlandse Sinti. En dan had mijn vader een idee van laten we dit ook in Nederland doen. Sinti betekent heel hecht met familie en heel hecht met, ook al is het geen familie en het zijn Sinti, wij zijn eigenlijk heel close. En met name komt dat door de oorlog, omdat in 1940-1945 veel van onze familie vergast zijn. En ja, hele zware tijd achter de rug hebben gehad. Maar eigenlijk nooit herkend is geworden dat wij ook in de oorlog hebben meegemaakt. Er werd altijd gepraat over de Joden en nooit over de Sinti. Wat betekent het voor jou om Sinti te zijn? Het is eigenlijk best speciaal, want er zijn niet zoveel mensen die zo vaak bij elkaar komen en zo. Als je groot bent, waar zou je dan het liefst wonen? Op het kamp. Ja? Of bijvoorbeeld zoals dit. Ja. Dat je met kampeerwagens allemaal bij elkaar. Meestal in een wagen. In een Ja. wagen? Ja. Waarom in een wagen? Omdat dat is niet zo groot. Ja, maar dat is ook gewoon. En die kan je meestal ook verplaatsen. Ja, dat is ook gewoon fijner, want dat laat ons gewoon aan zigeunen. Ja. Ja, waar verschilt het in? Het is voor mij zeer moeilijk omdat ik eigenlijk niemand voor de kop wil stoten. Maar bij ons is meer hechtheid van de familie. Wat ik zo in mijn omgeving zie, Nederlandse mensen die wonen in een rijtjeshuis, maar kennen elkaar niet. En dat bestaat bij ons niet. Wij kennen iedere Sinti in heel Europa, kennen wij. En ja, zo is dat bij ons.